Goedemorgen. Vandaag is het de internationale dag van de City Marketing. City Marketing. Wat is dat dan? Dat dacht ik ook. Maar het heeft alles te maken met mijn beroep. Ik ben natuurlijk ook grafisch vormgever naast illustrator. En grafisch vormgevers die doen best regelmatig aan City Marketing voor gemeentes. Laat ik dat eens even zien. Laat ik het eens even uittekenen voor jullie. City marketing, wat dat is. Doe je mee? Dan gaan we city marketing tekenen. Ja, city marketing. Hoe ga je dat nou tekenen? Ja, wat is nou eigenlijk city marketing? City marketing is eigenlijk de PR van een stad. En nou, we kennen allemaal het beeld wat toen is weggehaald bij in Amsterdam, hè? I am. Of I am sedemd. Of I am sedem. Amsterdamd. Ik moet gelijk weer denken aan die film. Amsterdamd. Dat is lang geleden. Amsterdam. Die levensgrote letters die in Amsterdam stonden. Ik weet eigenlijk niet of ze daar nog staan. Ik kom daar veel te weinig. In Amsterdam. Omdat. Nou, dit stond in ieder geval levensgroot. In Amsterdam. Was eigenlijk wereldberoemd geworden daardoor. Of tenminste. Over heel de wereld wisten ze dat die letters daar heel groot stonden. En waren rode letters en de rest was wit. I am. Amsterdam. Zo. Volgens mij stond het ergens bij het Rijksmuseum in de buurt. Ja, city marketing. Nou, dit is misschien wel de bekendste van Nederland zo. Ja, maar het zijn ook vlaggen over de stad. Of het vlaggen over wat er gaat gebeuren in de stad. Billboards in de stad. De promotie van het winkelcentrum bijvoorbeeld. Van de winkelend publiek. Bijvoorbeeld Tilburg. Die heeft gewoon een groot blauw bord met een witte T erin. Dat is eigenlijk een beetje een handelsmerk geworden. Tilburg. En eigenlijk is dit aan hoofdletters. Dat doe ik eigenlijk alweer niet goed. Ja, city marketing. Ja, ik heb er als reclameman ook wel mee te maken. Dat sommige dingen in een huisstijl moeten van de gemeente. Dat dingen opvallen. Dingen waaraan een stad herkenbaar is. En ook herkenbaar blijft, zeg maar. En naar buiten treedt. In Nederland, zeg maar. Zodat de mensen de stad gaan herkennen. En denk, oh, daar wil ik meer van weten. Of, hé, dat is een uiting van de stad. Ga zelf eens kijken op internet wat dat allemaal inhoudt. City marketing. En zie jullie dan morgen in de volgende video. Tot morgen.